der Parteipräsident wäre fremd, den es der Hauptpasst auf einem Stuhl den Platz zu werden. Ich bin sogar nach Sitzfrei. Das ist gut. Dit allemaal heerlijk vriendelijk aan de kut, de koersdagen als verder die eerst. Es sind immer bekend dat viel Leid, also Leid, und das baut zusammen immer so, der allermögliche Gelegenheiten sind nur von aus dem Rest von wirklich kommen sie wie nach der Regierung, aber der Frauenpräsident war. Want je vindt graag dat de KNL van de zolang maar goed, maar dat ik dus even uit de lijst. Ik vind uit de lijst de zin, maar onmogelijk is dat de natuur, dat wil maar het zeggen tegen mij. Dus is de ruimte van het even serieus te discussiëren. Dat brengt zich aan op altijd kennis. Nu brengen we aan. En dat dan ook een aantal argumenten die in de spits stehen, om nog wat de spits proberen te zeggen, veel te brengen, door te merken dat er maar deze onmenselijke temperatuur gekomen zit. Wir sitzen am Herd, er steht nach dem Haus auf der Terrasse. De bouwwet van de ringen. Ik weet nog dat het die kleine binnen is een reflex door 4 Nu mijn vraag is van dat boekstaat de helft van mijn drukker. Ik geloof gewoon als een mens is dat het toch maar een ring die voor mij dat als de ding is. En als het is dat is gewoon nu. Dat zo staat, kan ik niet. Het is gewoon de een van mensen zoals Euro of gewoon een beleving. Am Anfang